minister, de ruwe wat het bouwsel gesloopt en hoeveel kost dat de staat? Voor het bouwsel om te slopen hadden we openbare aanbesteding gehouden. We hebben 6 bedrijven gehad die geïnteresseerd waren om dat te doen. En er was één van de belangrijkste voorwaarden was wel slopen, maar een deel van het sloopmateriaal moest geleverd worden gratis bij het ministerie van Openbare Werken. Dat was de eis. Dus op basis daarvan vielen een paar weg. En is één bedrijf in aanmerking gekomen. We hebben de laatste genomen. En dat is het bedrijf Kolen Contractors. En die heeft de gunning gehad voor, even lezen, $187,000. En je weet, wij betalen in SRD, dus dat is 7,2 miljoen SRD. Wat voor eisen waren er nog meer? Dus dat was een van de belangrijkste eisen, ja. Natuurlijk, de rest is normaal voor elke aannemer. Afbreken, et cetera, transporteren. Willen verrekenen, maar dat wil ook niet iedereen. Maar het belangrijkste was dat wij een aantal platen wilden afnemen. En niet iedereen wil dat bijvoorbeeld. Toch? Dus dat was een van de belangrijkste eisen. Die betonnen platen gaan we gebruiken bij vooral steigers en bruggen. Er zijn heel veel houten bruggen. Ik heb zoveel aanvragen gehad toen mensen dit hoorden. Ik dacht dat ik al veel had opgelost. Maar er blijken nog zoveel te zijn. Dus ik heb heel veel aanvragen voor kleine bruggetjes. Van 4 meter, 6 meter, waar kinderen over moeten gaan die helemaal kapot zijn. Dus al dit soort kleine loopbruggetjes van hout die vervallen staan zijn, worden door deze betonnen liggers onmiddellijk vervangen. En ze zijn een lifetime. Dus ik heb hier materiaal voor 5 tot 10 jaren. Want met mijn aantreden heb ik heel veel aan vervangen. En verduurzaam, maar het bleek er toch nog heel veel te zijn die ik niet eens ken of weet. Toch? En we gaan ook kijken bij sommige bruggen, zoals Parabrug. Heb ik ook voorgesteld, laat de deskundige kijken als ik die houten platen ook kan vervangen door deze betonnen platen. Is er al een target voor de eerste steen voor het nieuwe gebouw? Ja, de architect finaliseert en ik wacht nu op een presentatie om te kijken. Eerst als OW en Joost Paul om te kijken als we happy zijn, dat alle partijen eens zijn. Dan zal dat project openbaar aanbesteed worden. Dus dat gebeurt, klaus over 4 weken. Dan laten we zeggen dat december misschien nog net de gunning kan plaatsvinden. En dus de eerste steenlegging misschien 1 januari kan plaatsvinden. Hoeveel is er uiteindelijk aan de kant gezet voor het nieuwe bouw? Slopen en begrepen? Voor het nieuwe bouw was 7 miljoen gereserveerd. Je weet, origineel was het idee om het uit de ontwikkelingshulp te halen. En toen was het gereserveerd. Dus we hebben hetzelfde bedrag gewoon overgenomen en gereserveerd. Dat betekent dat men met dat bedrag een gebouw moet opzetten. Dus we gaan niet naar een gebouw van 10 miljoen. Ook al hadden we dat geld, we houden ons even binnen de norm. Later mag men uitbreiden als die behoefte er is. Dat is de afspraak. 7 miljoen US. US, ja. En dit is niet uit ontwikkelingshulp? Nee, omdat het te lang duurt en ook van de baan is. We hebben toen gezegd, dan gaan we als staat dat uit de eigen begroting financieren. Dus het ministerie van Financiën financiert dat uit de begroting, ja. Nou, het moet in elk geval, het terrein moet netjes opgeleverd worden. Netjes achtergelaten worden, zodat de bouwwerkzaamheden voor de tweede fase kunnen opstarten.